In deze zomerse aflevering van Railway reizen we door het zuidwesten van Duitsland. Een regio die dankzij het zonnige klimaat en de relaxte sfeer ook wel te boek staat als het Toscane van Duitsland. Plaats van handeling is het Schwarzwald, een streek met een levende traditie, mooie natuur en natuurlijk prachtige spoorroutes. Onze reis begint in Freiburg im Breisgau. Het centraal station van Freiburg werd in 1999 gebouwd. De vorige hauptbahnhof dateerde uit 1845, maar werd in de oorlog verwoest en daarna stond er tientallen jaren een noodgebouw. Op het hele traject rijdt de trein door 15 tunnels. Dit is de steilste spoorbaan op het Duitse hoofdtraject. Het eerste deel tot Neustadt werd in 1887 geopend. En in 1901 kwam het deel tot onze eindbestemming Donau-Eschingen gereed. We naderen het grootste bouwwerk op onze route, de brug over de Ravenna-kloof. Deze is 58 meter hoog en 225 meter lang. De Romeinen noemden het enorme bosgebied dat we vandaag doorkruisen al Silva Nigra, het zwarte woud. En wie Schwarzwald zegt, zegt ook koekoeksklok. Je hebt ze in allerlei soorten en maten. Onderaan de Ravennabrug vinden we dit uit de kluiten gewassen exemplaar. Het tweede en kleinste meer van de drie is de Windgevelwaaier, met een omtrek van nog geen 2 kilometer. Het water uit dit meer vloeit ondergronds naar de lager gelegen Schluchsee, het volgende meer waar we zo langs rijden. Dit is onderdeel van een systeem waarbij uit waterkracht stroom wordt gewonnen. In Titisee staat een privémuseum dat tot de nok toe is gevuld met treinen. In miniatuurformaat. Opgericht en onderhouden door een enthousiaste treinfan die hiermee een Eldorado voor treinliefhebbers en verzamelaars creëerde. Oude bekende en lang vergeten modellen zijn hier te zien.